Nou, daar is hij dan. Welkom bij de volgende dag. En het is eindelijk zo vier. Ik ben insleerd. En we beginnen met zitten om. Er is het ding genoeg, dus we beginnen voor. Nog 4 minuten, nog 4 uur, 2,5 minuut. 20 seconden. Nou, daar is hij dan. Beginnen we. Ja, moeten we opnieuw starten met z'n allen. Met z'n allen. Hetzelfde spelletje nog een keer. Dat verkeerd. Hij is goed, dus beginnen we. Jongens, goed daar. Wim. Zone, als ik het goed jet heb. Nee. Dat is voor mij best oké. Wim nog winnen? Zone? Ik denk het wel, ja. Ik heb net helemaal teld. Het zie je, mooi zo. Kijk het ding aan, dus...